Dadelijk hier op radio en televisie een kerkedienst vanuit de Oerdracht op een Jouwer. De protestantse gemeente zal mooi de kantorij jongen uit het nieuwe Frieske liedeboek van de kerken, dat juist gepresenteerd is. Voorganger is dominee Cor Waringa. Van harte welkom. Jemme hier in de Oerdracht op een Jouwer, maar ik jemme dit maar us verbonden binnen door deze radio- en televisie-uitsturing. Het is hier de tredde snij van Peeske. Snij die in de traditie van de kerken de naam gekregen had Misericordias Domini, de goedens van de Heer. En wij hopen dat wij die goedens van de Heer ook in deze dienst onderzien maaien. De aanleiding om deze dienst te houden en uit te sturen is tweederlei. De eerste reden is dat het 100 jaar geleden is dat in Friesland de eerste Frieske dienst houden is, door Dr. Wumkes in Tjom. En de tweede aanleiding om het op deze snij te doen is dat juster het Frieske liedeboek Jongen en bidden thuis en in kerken onder de kerken presenteren is. Alles wat 2 jaar geleden al in het Hollands beschikbaar was, kan nou ik in het Fries gebruikt worden. Het wordt van de morgen geen dienst om dat liedeboek heen, dat het liedeboek centraal in staat, maar we zullen er een protte maar uitzongen. En we beginnen dit dienst met Psalm 33, vers 1 en 8, vooragien en besletten met de introitus antifoon van deze snij. Namen
jongen nou man waar uw drompelgebed, dat doen wij steende. Je mag zitten gaan. Laat us God aanroepen om zijn ontferming en zijn namen prijzen, want zijn goedens is de een van wij. Heid in de hemel, ek deze dag stiet in het licht van Peeske. Troch jouw goedens maaien wij libje en jou us uitzocht. De aarde is vol van jouw barmhartigens. Neer komen wij mensen te kwad. Maar wat is er tegelijk ook een onrecht, dat mensen onderlijden? Wat is er een jarmoede dat weet hoeveel mensen terug te kwad komen? Wat is er altijd maar weer een geweld dat mensen terug omkomen? Wat binnen er een soort ziekten die het mensen bedriegen? Hoeveel mensen moeten het leven maar een groot vertriet? En wat zitten wij zelfs vaak te kwad om een oor te helpen te wezen? Daarom roepen wij tot jou om ontferming over al die mensen groot en lieds. En God, laat us barmhartig wezen voor elkaar, lik als jou barmhartig binnen voor us. Uw Gloria-lied is lied 304, Jong van de Heid.
in de dienst van het woord 2 lezingen. De eerste is uit Micha, 4, vers 1 en 5, een profetie over de toekomst van vrede en rust. En uit het evangelie nevens Johannes lezen wij van een peteer tussen Jezus en Simon Petrus. Er is wat goed te maken tussen die beiden. Maar eerst bidden wij het gebed van de snijn. Heere, uw God, jouw woord spreekt van licht in uw tjusteres. Van een toekomst die verder gaat als alles dat aan een aankomt. Jouw zoon had de wij voor u uitzet, door de diepste nacht heen. Jou is het betrouwen om hem te volgen. Jou is de moed om op zijn wij te gaan, door jouw woord en door jouw geest in ons vermidden. Wees van de ons bij u dat wij jou onwijzigers vernemen maaien. Dat wij het lood van uw hoeder en liedsman kennen en hem volgen. Door Jezus Christus, uw Heer. Amen. De band in uw gemeente binnen dit weekend voort. Naar Appelskeer, naar een clubkamp. Maar ik zie toch wel wat bij zitten in kerken. En ik zou vragen willen, kom maar even naar voren. Nou, zo gezongen. Ga maar even zitten. Ben je me een beetje schrikken van mij? Je kan wel een beetje dichterbij komen, hè? Maar even zien dat ik nog een oorapparaat heb. Hier. Weet je van je wel wat een gedichtje is? Waar weet dat? Wat is een gedichtje? Daar wist het. Kom eens. Dat is een tekst en de woorden daarop die riem je bij elke zin. Ja, een tekst en als het riemen dan jaren die woorden bij elkaar. En als je zo'n gedichtje jongen kennen, wat wordt het dan? Een ja, een liedje. Ja, een liedje. En dan moet je me zien wat ik hier heb. 2 grote dikke boeken. Liedboeken. Ja, dat zijn liedboeken. Maar ze zijn verschillend. Het ene is blauw en het andere is oranje-geel. Zullen er nog meer verschillen wezen, denk je? Nou, ik zal het wel zeggen. Of... Ik denk de tekst net. Ik weet het net. Ik denk de tekst net. Ja, de teksten. Nou, de teksten zijn verschillend, maar ik heb wel gelijk. Want het ene is in het Fries en het andere is in het Hollands. Dit bieden er al lang, hier wat 2 jaar omtrent. En dit hebben wij zoend juster. Alle jaar Frieske teksten. Want mensen vinden Fries soms leuker als Hollands. De meeste mensen vinden dat ik. Dacht ik. Je mag maar eens jaren. Ik lees een gedichtje voor. En dat is van Willem Wilmink. En dat gaat zo. Het schaap heeft slaap, de koe is moe. Het varken doet zijn oogjes toe. Het paard kijkt over het prikkeldraad en denkt, het is ontzettend laat. De kip zegt zacht nog 1 keer tok en ach, daar slaapt ze op haar stok. De boer kruipt ook het bed maar in. Lekker dicht bij zijn boerin. Nou, dat is wel een aardig versje, maar als je het in het Fries doet, dan is de helft mooier. En als je het dan echt nog jongen, dan valt er omtrent bij in sliep, want het is vanzelf een sliepliedje. Het skip had sliep, de ko is vloeg, maar deren dicht leidt ter de zoeg. Het hinder wel graag op bed en denkt, het is zo griezelig laat. De hin zei tuntjes tok, tok, tok. En och,
daar sliept ze op haar stok. De boer had ek het bed in het zin. Lekker dicht bij de boerin. Ik val er zelfs hard van in sliep. Je gaat naar je eigen ruimte nou. En je mag een jasje meenemen. Dat staat er, ik zal het je aan. Kom maar. Ja, waar zou het hebben willen? Voorop, die kant uit. Akatoren is van de morgen uw lector. Eerst dus uit Micha en dan de lezing uit Johannes. Zo komt het in de komende tijd. De berg dat het huis van de Heere opstiert, zal boven alle orenbergen steld worden. En heeg boven de heuvels uitriezen. Daar zullen de volken in kloften op tas zetten. Alle heidenvolken zullen daar komen en zeggen: kom, laat us de berg van de Heere opgaan, naar het huis van de God van Jacob, dat hij us leren mij wat zien wegen binnen, en wij de paden gaan die hij us wiest. Want van Sion gaat de wet uit. Het wet van de Heere komt uit Jeruzalem. Hij zal recht spreken tussen alle volken. En tussen machtige naties 4 jaar het skeelbesluchtje. Dan zullen ze haar zwudden omsmijden, ta ploegijzers, en haar speren ta zichten. Geen volk zal langer de wapens opnemen, zien een oorvolk. En ze zullen haar net meer op vjuchterij uitlezen. Elk kan rustig onder zijn wienstok zitten en onder zijn viergebeem, zonder dat een hem opskrillet. Want de Heere Almachtig had het zelfs zijn. Als zo'n alle volken haar wij gaan, elk in vertrouwen op zijn eigen God, wij gaan wij in vertrouwen op de Heere. Us God voor eeuwig en altijd. Lied 440. Bar in de
hartstuk van Johannes wordt verteld van een ontmoeting van de leerlingen maar Jezus niet opstien is. Na een wonderlijke visvangst jouwt hij haar een balen en vis te eten. En dan gaat het in vers 15 verder. Doet ze eten heen, zei Jezus tegen Simon Petrus: Simon, zoon van Johannes, houst o meer van mij als de oren? Hij zei tegen hem: Ja, Heer, jou witte dat ik van jou houd. Hij zei tegen hem: Wijd je mijn lampjes. Hij zei voor de tweede keer tegen hem: Simon, zoon van Johannes, houst o van mij? Hij zei: Ja, Heer, jou witte dat ik van jou houd. Hij zei tegen hem: Hoe het je mijn schiepjes. Voor de derde keer zei het tegen hem: Simon, zoon van Johannes, houst o van mij? Petrus waard verdrietelijk, omdat er voor de derde keer tegen hem zei: Houst o van mij? En hij zei tegen hem: Heer, jou witte alles. Jou witte dat ik van jou houd. Jezus zei tegen hem: Wijd je mijn schiepjes. Wees wier. Ik zie dij, doe sto jong wiest, die is door die zelfs de mulriem om. En do gongst derst heen woest. Als do oud worden bist, zis de handen uitstekken en een oor zil dij de mulriem omdwaan en dij brengen des net heen woest. Dat zij er om te beschutten, mij wat voor die er God verheerlijk je zo. En doet er dat zijn hier, zei het in hem: Volg je mij. Het jonge lied 649. Volg je
In aansluiting op de oertinking zongen wij lied 1986. Gemeente van uw Heer Jezus Christus. Wij hebben het greef alle jaar wel eens meemaken dat wij miswinnen 10 uur en maaimensken. Soort wat voor een dwaan. Het komt kleer, het komt in waterzeist, maar het kwam er net van. En op laatst liest het er maar bij. Of je vertrouwde hij wat daar en zoest het net trof vertellen, want het voerde de brood net in. En toen koest de verliering net weer steen en in het diepste geheim vertelde ze het dags terug. Moenling of op Facebook en zag je het verder. Of toen is hij nog om die jeetje bezitten en betocht een verlegje. Maar ongelukkig genoeg kwam die uitvlecht uit. Ja, vanzelfs, daar was spiet. Hier is het volle leven door het oors rond wie. Dat is het oors aanpakt hier. En zo is het wel willen dat het uit de waai wie. En dan komt op een keer die oren, die het om een nacht op die rekenen, tjen. Wat zal die houding dan wezen? Dat had Grif ook het probleem van Petrus West. Alles wat er bad is, zijn ontrouw, zijn verriet, het fret aan hem. En de naaigalm van zijn grote woorden, die bleef maar in zijn holle klinken. Mijn leven wil ik voor jou jaan. Maar doet de knieper op een skine kwam, toch er alleen ons zijn eigen leven. En nu had er geen leven meer. En hij is met het vaststel komen, kom op, begin te visken. Van dat stilzitten wist ik net beter. En misschien betekent dat wel dat er zijn oude beroep weer oppakt. Om te de neppen in leeuwt. Het had west. De tijd, maar Jezus is voorbij, kleer. Ooit hebben ze tocht dat met deze koning de tijd uit de profeten van spreken ombrutsen weer. Vrede rondom. Alle mensen zullen gaan op de paden die hij wiesde. Elk zou zitten onder zijn wienstok of viergebeem. Zat Micha dat bijgelijks zijn hier. Maar nou moeten ze alleen verder. Het optreden van Jezus, alles wat ze meemaken gaan, het is een incident geweest. Peeske, het boodschap van de vrouwje, het lege graf, Jezus op een nij in haar vermidden. Wat er doet badi in dat zeeltje, maar de deur op slot. Dat er niet bij wie maar zijn vrede wenst. Het had een dream best. Ze binnen mijn waar wat oorspant was. Ze hebben gewoon zien wat ze zo stomme graag zien wonen. Het is oer. En Petrus luidt hem der bedel. Hij wordt weer visker. Maar doe wie daar in een die man op het strand in wat ze Jezus wegkenden. En rimpen als altijd is er boord sprongen en naar hem taflijn. En doet Jezus om visk vregen wie hij degene die het net op een wal sleepte. Hij wou alles wel doen om er echt bij te heren. Want ja, dat weer de vraag. Jedde hij er nog wel bij? In het oudste evangelie, dat van Marcus, staat dat de engel bij het graf tegen de vrouwje zei dat ze het boodschap van de Farizen is terugjammeren onder leerlingen en ek om Petrus. En ek om Petrus. Het spreekt dus net vanzelfs dat er erbij zit. Hij staat er wat naast. Hij had hem zelfs een plakje boeten de kring van de vrienden van Jezus. Want die vraag, jesto erbij, is in de nacht dat Jezus oppakt werd, 3 keer aan hem voorlijn en 3 keer had er het ontkend. Hoe komst erbij? Door minstens weer net dat ik bij dat soortje hier, hou dat op, dat is mij verroon. Ze had er hem eruit rijden. Maar zo'n is het de leerlingen en Petrus. En nu hebben ze zo'n wonderlijk mielmijn maar houden. Ze hebben eten en er is niet zijn. Dat was het slimste, dat was net praat. Petrus weet ik niet te zeggen.
Hij doet omtrent niet eens Jezus zijn kant uit te zien. En dan komt Jezus mij een vraag. Want er moet wat uit de waai. En die vraag is net, beseft je wel wat je mee oordien hast? En ik net zit beziekje om het ernaar beter te doen. En zit beloven om de oors te houden en te dragen. Maar Jezus vraagt, Simon, zoon van Johannes, hast u mij lief? In het eerste haatstuk van het evangelie van Johannes had Simon van Jezus de naam Petrus gekregen, rots. Maar nu moet er in eerste maar weer even Simon jitten. En de vraag klinkt nog een keer, houst u van mij, Simon? En nog eens, houst u van mij? Op grond van de oorspronkelijke Griekse betjutting van deze woorden verhoudend van en liefhebben, is er wel het een en ander op te merken, want er zitten nuanceverschillen in. En het geldt ook voor de woorden die gebruikt worden voor het waaien en het hoedjen van de lampjes en de skiep. Maar ik leer dat van de morgen van wat het is. Wat opvalt is dit. Petrus hoeft net op de knibbels. Hij hoeft net te belieden wat voor een grote zonder hij is. Hij krijgt een nieuwe kans om te zeggen, ja, ik ga erbij. Ik wil niet liever als erbij jaren en meedoen maar wat in jou uiteenzet is. Het zwarren had er al geleerd. Hij betuigt net bij dit en bij dat er Jezus lief had, maar hij zei het, jou weet het. Hij had heel goed terug. Ik ben wel van alles, ik kan nog wel van alles en nog wat beweren, maar wat binnen mijn woorden nou nog burg. Heer, jou weet het. En hij jet de wanne weer. En hij zocht het kruis weer. En hij viel te pine van zijn verriet weer. Maar er komt wat voor in het plak. Hij is in gesprek met Jezus. Hier bad verzoening. Hier is verjouwing. En een nieuwe mogelijkheid. Hier bad wat aan de snijn van deze treden naar Peeske zijn namen had. De goedens van de Heer. Een hierling onbekwaam, dat hoe er nou verhegen, maar tjen je het offerlaam, zagen wij niet zongen. Ja, wees, het gaat hier om de rehabilitatie van Petrus. En vaak kunnen wij er wat van opsteken om het weer goed te maken. Als een van u wat misdien had, of wij hebben miswest in de oren. Maar het gaat om meer. Het gaat ook om zo wat als het stichtjen van de kerken. Het gaat om het waaien en hoedjen van de skiep, van de goede hoeder. En wat leiding aan de keppel houdt, moet weten wat het evangelie is. Wat een pastorale opdracht krijgt om de skiep te hoedjen, moet de wijsheid hebben van iemand die het uit eigen ondervinding weet dat verjouwing een rijke bron van nieuwe mogelijkheden is. Om mensen die in de kerken een pastorale taak krijgen, worden eerst gesteld. Omgaan de studie en inzog, kwaliteiten en vaardigheden. Maar voor al die dingen klinkt de vraag, houst u van mij? En dat betekent dat elke die in de kerken of vanuit het leeuwen een taak op hem neemt, van Jezus houden moet. En dan net in de betjutting dat ze hem zal leren vinden. Jezus indien het of zo wat. Maar van hem houden omdat hij zo is. En dus zelfs extra wezen willen. Zo werk je, zo leef je, zo waait je, zo hoort je als hij die. Elke organisatie wordt funderen op de kracht van het leiderschap. Op de know-how die iemand opdienen had, op de macht dat iemand mee optreden kan en de verzwaring kan dat oren om liek willen. Daar wordt van betellen, mijn leen of mijn bonussen. En ja, wees hier in kerken binnen wij wies met sterke persoonlijkheden. Maar mensen die door kundigheden beschikken. We zijn wies met mensen die hun vaardigheden beschikbaar stellen voor het werk van de kerken.
maar in het vaste plak wordt leefde vregen. Leefde die het oren mensen van u maakt. Leefde die het oren mensen van u maakt en die het hem die het stonen en begroeven is, onwijzig stelt in deze hudde brood. En zo brengt Jood de dag het licht van Peeske terug in alle tjuster en argwaasje en wantrouwen en misbegrip tussen mensen. Haast van mij. Wat ja zei op die vraag, die zei ja op een bepaalde manier van leven. Want er is maar één manier om ja te zeggen op die vraag van Jezus aan u. Wij die het ook weet hoe vaak zitten laten. Maar die er net zien steende, alles wat mis wie, dags bij Jeremia. Die manier dat wij u ja zien laten aan al die mensen die de meeste zoon op een oorplak in het evangelie neemt, mijn allereerste broeren. Wat zou het mooi wezen als wij uw oerhelje laten zoenen om samen mensen dienstvinden en fammen van God te worden. Uw leven begint te leven, net als wij antwoord ja moeten op theologische vragen, hoe het eens zit met leerstukken en dogma's. Maar als wij antwoord jouwen op vragen om hulp. Op vragen van mensen die het zonder u net redden. Die het eenzaam binnen of ziek, die het honger lijden in Afrika. Die het ompakken met wat oren hadden oordien hebben. Vragen van mensen die het leven moeten met een groot verdriet. Vragen van mensen die het van 4 waar hierheen komen. Vluchtelingen. Hoe vinden wij in ons leven uw bestemming? Waar komt het op aan? Op leefde. Want wij helden net uit het leven wat erin zit, toch een soort te leren en een soort te studeren. Toch op alle mogelijke manieren uw uiterste best doen om heger op te komen. Dat is misschien mooi en het jouwt aanzien. Ik spreek net zo lang niet nog een mem die zei, uw Jan docht het zo goed, hij had nou al 20 mensen onder hem. En ik vraag, is Jan wat gelukkig? Leeuw mijn meisken, wij halen je net uit het leven wat erin zit. Terug 4 op vakantie te gaan en terug aan te schaffen wat wij krek nog betalen kennen. Maar wij groeien op dat meisken die het haar doel bereiken, terug de hartje naai en te reageren op de stem die u vraagt. Haast van mij. Die stem roept in uw wekker de mensen die wij in potentie binnen. Die stem roept in u op wat u sta mensen maakt. Leefde. Dank aan de goedens van de Heer. Amen.
Juster media in Ljouwert bij de feestelijke presentatie van het Liederboek hebben alle oorzetters een luxe exemplaar gekregen van dit Liederboek. Speciaal maken voor die mensen die tegen wat meewerken hebben. Een van de oorzetters kon er net bij wezen. Dat weer Lieske Boersma. Hier horen verplichtingen. Maar ze kan er ook wel bij wezen, want ze is een van uw gemeenteleden. Lieske, mag ik vragen je om naar voren te komen? Lieske had zo'n 20 lieden oorzet en een aantal teksten. En uit naam van de Interkerkelijke Commissie voor de Friese Eredienst wil ik daar tegen hartelijk dank voor zeggen. En dat dit exemplaar nou hier in het kerken oorrekken. Wat zei het? Ik wil één ding zeggen. Dat er maar een soort uitzongen worden mag. Dat zitten wij daar. Wij willen nou maar waar bidden en dank je. Uit in de hemel, wij danken jou voor jouw aanwezigheid in ons leven. Dat wij net maar om hoeven te zwalken op het taast uw levenswaai te vinden, maar dat jou ons leerde willen, maar jouw geest en maar de weerheid van Jezus, jouw Zoon. Laat ons dan in betrouwen op jou en mijn moed uw levenswaai gaan. Wij denken van de morgen aan mensen die het hadden verliezen net vergeten kennen. Die dag aan dag omtiezen, maar wat west had. De dingen die het miswinnen, het kweer dat haar een oordien is, de schuld dat ze zijn leest van haar, de leefde die het verlengen. Jou gaan mensen om haar heen, die het een nieuw begin mogelijk maakt. Zo bidden wij mij en waar. Wij denken aan zoveel mensen van waar het leven del komt op uw Libyen. De mensen uit Afrika die het haar leven op het spel zetten om hier in Europa een beter bestaan te zoeken. Wij denken aan al die arme mensen in gebieden dat het geweld van oorlog en aanslagen dag in dag uit maar terugkeert. Zo bidden wij mijn waar. Wij bidden jou voor de mensen die het verdriet hebben, om ze een van haar liefste mensen verlen haar aan de deur. En wij nemen hier de namen van Jochem Jagersma, Mias Veenstra, Jetse Wildskut en Ietsje Boersma. Laat al het goede dat ze dien hebben zijn uitwerking houden, ik nood ze er zelfs net meer binnen. Zo bidden wij. Wij denken aan mensen die in nood zitten over haar eigen zoenes of die van haar liefste mensen. Wees mij harren die gaan moeten langs de grenzen van het leven en haar lieds en kwets vervielen. Bewaar je haar voor mismoedigers. Al uw vragen, al uw zwargen, lezen wij hier in jouw handen en lees maar waarom in uw hand wat jou denken dat wij wel aankennen. Zo bidden wij mijn waar. En dan is er nog al het oren, heren. Alles dat zijn eigen tranen had. Alles dat roept om goedens, om gevens en betterschap. In uw eigen leven en in dat van mensen, maar wat wij wies binnen. In stilte nemen wij haar namen.
En wij bidden maar Jezus mij als wij zeggen, U's heit in de hemel. Let jouw naam heilig worden. Let jouw koninkrijk komen. Let jouw wil dienen worden op ieder like goed als in de hemel. Jou is jood, dus duister breed. En voor jou is uw schulden, zodat wij het uw schuldners verjoen hebben. En let u net in de verzieking komen, maar verlos u van het kwade. Want jou is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid, want in eeuwigheid. Amen. Wij zongen dat besluit van lied 655, vers 1, 3 en 4. Steen te gaan om de zijne van God te ontvangen. De Heere zijne het en hoort het jemme. Hij laat zijn antwoord door jem lichtje en is jem genedig. Hij verheft zijn antwoord door jemme en jouwt jemme vrede.
Safir deze tjerketjenst rechtstreeks vanuit de Oerdracht op jou. Voorganger weer dominee Cor Waringa. Dit programma wordt van de middag nog eens uitgestuurd op Omroep Friesland Televisie om 3 uur.